De Nationale Democratische Partij, de NDP, is bezig om haar leden en de Surinaamse bevolking en sympathisanten te informeren over de laatste politieke ontwikkelingen. Zo hebben wij gezien en opgemerkt dat de vicepresident Ashwin Adin afgelopen week zaterdag op een vergadering te Kwata de samenleving heeft geïnformeerd over de wijziging van de wet op staatsschuld. Trape VP belegt aan samenleving uit vastranang op pai den paimang en saide als er naar regering etek paimang. VP belegt aan haar fijn uit. That is the talk of the town. Ala se yego, de man takabra staatsschuld, wet op staatsschuld. Alleen lening, jullie nemen leningen. Zijn die leningen niet te veel? Zijn die leningen niet te veel? Wat is de schuld op dit moment? Weet u hoeveel de schuld is? Sana schuld op dit moment, Theo berekent, omen, Sana moest pay baka, buitenlandse lening, binnenlandse lening, ongeveer hoeveel? 2 miljard US dollar. Nou, je tak migado, 2 miljard. 1 miljard kan ik me liever niet verdienen. Dat dan begin money man. 2 miljard US dollar. Maar is dat een begroting van de regering? Is 15 miljard. Van waar komt dat geld? We verdienen al elk jaar, laten we zeggen 15 miljard. Dan kom je al in de buurt. Is ongeveer 2 miljard US dollar. Dan ben je al in de buurt. Dus toch niet zoveel voor de regering. Maar ze maken je bang toch? 2 miljard US dollar. Wat blijkt? Terwijl die begroting in de regering, dan naar 2 miljard, dan naar 15 miljard SRD. Zou we verdienen? Dan kom je al een beetje dichtbij. Maar er is nog een gegeven. Hoeveel hebben wij aan rijkdom in Suriname om te zeggen hoe Tjara ontwikkeling komt? Hoeveel hebben we aan rijkdom? Want je moet het toch hebben? Je moet het van ergens hebben. Je moet het geld van ergens halen om het te kunnen betalen. Je moet ergens van halen om te kunnen betalen. Van waar gaan wij het halen? Van waar gaan we het halen? Die mannen zeggen ja. Zou een bank ons geld lenen als wij het niet zouden kunnen betalen? Gaat een bank u lenen als u niet kunt betalen? Dan moet die bank gek zijn. Wat zal die bank gezien hebben in Suriname om te zeggen, luister, Molende, man, die Sierra, Oppenheimer. Wat zal Suriname hebben? Rijkdommen. De man tak rijkdommen. Er is zoveel kritiek op me gekomen met tak 200 miljard US dollar. Dit strana op rijkdom, olie, goto, en dan de standaard. De man bommel me continu. Dan met tak, juist, rustig. Wie is de expert om te bepalen hoeveel natuurlijke hulpbronnen in de grond zijn? Heb ik gezegd? Eigenlijk ben ik het. Maar ik nou, VP. Wat is je achtergrond? Ik ben een telecomman toch? Ik ben een telecommunicatieman, ik studeer telecommunicatie. En samen een specialisatie met doe radar. En zijn een radar. Als je die vliegtuig zo zet, dan is er een radar onderin en dan is er een scan. In de grond, 20, 30 meter. Wat is in de grond? Dat was mijn specialisatie. Dat maak me tak den zo. In de jaren 60, 70 wisten die mannen, die multinationals die hier kwamen, wisten al wat in de grond was. Uno no besabi, maar die ben dat besabi. Ze wisten wat voor rijkdommen Suriname had. En daarom noemen we het proven reserve, potential reserve. Dat is mijn discipline. Daar heb ik mensen gezegd, rustig. Als je niet begrijpt wat het inhoudt, vraag aan mij toch. Dat is wat ik doe. Ik probeer die natuurlijke hulpbronnen met die radar voor je te scannen. En dan zeg ik je dat. Dan heb ik het voor je opgebouwd. En wat blijkt? 295 miljard US dollar hebben wij aan natuurlijke rijkdommen. Hoeveel? 295 miljard US dollar. En wat is de schuld? 2 miljard. Oké. Maar ja, de tramantak meneer Boussaid, no? Maar dat ding is in de grond. Maar wat hebben we gedaan? Wat heeft de president, deze president gedaan vanaf 80? Toen hij heeft gezien, we zijn rijk, we moeten het ontwikkelen. Dat met staatsolie kon.
Dat me ook die de concessies, Brokolonko, Saramaka, en I Am Gold en Newmont. Daarom hebben we die aandelen verhoogd van 3% die front had naar 20%. Daarom hebben we water ontwikkelen. Nu hebben we een diamantindustrie die we ontwikkelen. Daarom doen we een agrarisch industriepark. Waarom? We willen meer en meer eruit halen. Van die 295 miljard. Dat contact we ontwikkelen 20%. We zetten geld erin, we halen mensen en we halen 20%. Uw winstmarge toch? Je had je 20% winstmarge uit 295 miljard. Hoeveel is dat ongeveer? Contact 60 miljard. Hoeveel jaren ga je dat ontwikkelen? Contact 40 jaar. 60 miljard US-dollar ga je in 40 jaar ontwikkelen. Dat is 2 miljard veel. Is niet veel. Dat zijn die dingen waarmee mensen ons bang maken elke dag. Ja, 2 miljard schuld. Schuldenplafond. Schuldenplafond heeft alleen te maken met wat je op dat moment verdient. En wat je gaat verdienen, dat gaat maken dat je zegt ontwikkeling komt nu. En ik ga die lening nu nemen. Want als u een huis wil hebben, dan zegt u luister nou. Ik ga sparen 20, 30 jaren en na 20, 30 jaren kom ik. Dan moet je zo. Ja toch, dat gaat u doen toch? Gaat u 20 jaren sparen, 30 jaren sparen? En zeggen luister nou, dan kom ik en dan ga ik dat huis bouwen. Je tikt een lening nou. Omdat je saptak, je gaat meer verdienen. We hebben 60 miljard die we kunnen verdienen aan US-dollars. Dan gaan we wachten. Wil u wachten op ontwikkeling? Voor wie lenen wij? Als iemand leent, leent hij voor zichzelf. En dan zeggen ze, ja, maar die man leent voor een auto, die man leent voor een mobiele phone. Dat is het probleem als je zegt lening. Dat de mensen denkt, oh, een lening, hoe gaan we het betalen? Dan is lening een vies woord geworden. Maar uiteindelijk is het financiering. Want u leent voor uzelf, de regering leent voor u. De regering leent niet voor zichzelf. De regering leent voor u. Kunt u wachten op ontwikkeling? Kun je wachten op die scholen? Wil je wachten op die straten? Wil je wachten op die huizen? Wil je wachten op die RGD-polies? Wil je wachten 30, 40 jaar dat we eruit hebben gehad en dan we bouwen dit aan? We willen het nu! De straat. De straat.